woensdag hier tegenover. Ja. En daar hebben we aangebeld. Mensen zien hier toes. En in dit geval wint de nieuwsgierigheid er toch van het geduld. In de zin van, we komen nog een keer terug. Wat we duk doen, net zolang dat de mensen wel toezien. Maar dan zegt ik net van, ik ken het verhaal. En wat is het verhaal? Wat wil je weten? Ja, Oké. ik ben toch wel nieuwsgierig. Ja, ik weet niet of ik... Dan kon ik wel in de privacy van die mensen zitten. En dat is best wel een... Maar het Een is wel zo, heftig- het is nou ja, een heftig verhaal, maar het is van in de privacy van de mensen, maar het is Ja. wel een verhaal Ja. wat ze wel willen uitstralen en communiceren, anders zal hangt ze het- geen bord aan de gevel. Nee, ze hebben eerst... het is een gescheiden echtpaar, zou ik maar zeggen. Ze hebben eerst op Tungeldorpstraat gewoond. Ja, Toen zijn ze mensen gescheiden. En toen zijn ze allebei uit Tungel weggegaan. Vrouwke is hoog weg, is weggebleven. En hun zijn weer blij dat ze terug zijn. Het zijn Tungelse mensen. Het is een van Helmond. Ik weet niet of ze dat iets ziet. nee, maar dat is dan schijnbaar een veel voorkomende naam familie. hier Ja. in Tungeler. Ja, en toen hebben ze toch dit huis kunnen kopen. De mens. Dat is toch weer teruggekomen. Dus ja, dat is eigenlijk het verhaal erachter. Dat was zo blij dat er hier weer terug wordt. Dat er dat bord aan de gevel was. Dus even recapituleren. De mens, die hier nou woont, die was eerst getrouwd met iemand anders. Toen zijn ze gescheiden, Ja. zijn ze allebei uit Tungeler weggetrokken. Ja, hij is eigenlijk ook nog rooi gegaan. Maar hij wist nooit dat er meer hoe ze terug was komen in Tungel. Het is eigenlijk een Tungelse mens. Dus hij was zo blij dat er dat bord aan de gevel had. Heb je het ook zelf gemaakt? Ik denk het. Goh. En er staat zo blij dat we, of dat wij, terugzien. Wij, Ja. zeggen ze. Even opwichter. Kinjer. Ja. Oh, hier zeggen ze wel wichtig. Ja, ik ben een mengeling van. Oh, Dus, ja, mengeling van Roois en Tungelders? Ja, Oh, Wiert. Ja, het papa was van Wiert. En de mama is van Rooi. Dus, En dan uiteindelijk toch in Tungeler terechtgekomen. ja, je bouwgrondje. Daar hier de rest. Dus een beetje verder door. Ik kan van beginnen met Struitje de Veer. Daar ben ik opgegroeid. Met mijn zus en dat papa's man. Dat is papa's 3 jaar geleden overleden. Deze is ook projectman geweest van de Bruk. Hoe het ging ook bij zo. Kijk, ja. Want dat staat nog niet op film, maar want toen ze ons reep, zei ze van Drie Kolen, hebben we, ja, hoe lang zal het geweest? Ik denk wel een jaar of 4 geleden. Ja, dat is papa's zo'n 3 jaar dood en hij is denk ik toch wel 4 jaar dood, denk ik wel, ja. Ja, daar zien we ooit eens geweest, omdat het zo'n prachtige tuin was, met allemaal, dat weet ik nog, allemaal van die prachtig gesnoeide figuurtjes in de tuin. We hebben een ontzettend leuk gesprek gehad met Dre en zijn vrouw, Annie. En ik heb inderdaad toen meegekregen, ik weet niet, iemand stuurde me een mailtje of zo van hij is inmiddels overleden, of dat Annie zelf was. Nou, dat is toen best wel snel gegaan. Ja, al deze keer kwam volgens mij. Dat is best wel snel gegaan, ja. Want volgens mij toen we door een tas koffie zaten te drinken, toen zaten ze te wachten op een belangrijke uitslag Dat van zou een best onderzoek. kunnen, ja. Dat is volgens mij toch al 4-5 jaar geleden. En die kent die mensen persoonlijk? Of Wie? ja, de familie Kolen? Ja, dat heb ik altijd in de buurt gewoond vroeger. Dus ja, ons Dat is- en ons, ja. Dat Ja, is, ja. En Annie, waar is die gebleven? Ja, die is nog rooi vroeg. Ja. Die woont in Rooi daar bij de Jumbo ergens. Beetje verder door aan de rechterkant. Ja. Maar ja, op een gegeven moment raakt ze dan het contact kwijt. Maar ik ben toch vlak in de buurt opgegroeid. Wat was dat voor een jeugd die stig gehad is? Ja, geweldig. Gewoon onbezonnen. Gewoon klaar. Ja, weet je wel. Ik was doen een lot, of ja, lot was woes. Dat ook weer niet, maar gewoon leuk. En er is een zus, ze is net ouder of jonger? Ooier. Ooier. En waar woont die? Die woont in Hunsel. Hunsel. Is toch allemaal wel een beetje in de buurt gebleven?
Ja, bij ons wel, ja, toevallig. Er zijn er ook wie die gaan studeren en die vliegen uit. En die komen nooit meer terug? Ja. Wat maakt dit dan een leuk dorp om te wonen? Ja, heel veel verenigingsleven. Dus, de Vervaar, dat was toen nog een bloeiende vereniging, nu nog steeds. Maar ja, het gaat overal een beetje moeilijk. Scouting is een heel belangrijk gegeven van Tungeler. Daar ben ik zelf ook heel lang lid van geweest en leidster. En dan kwamen ze voor het weekend kwamen ze er ook voor terug. Dus ja, zodoende. De scouting. Dus wie oud was zich toen ze bij de scouting ging? Ja, dat waren kabouters, hoe oud waren ze toen? 7, 8? Ja. Kabouters. Wat hebben ze dan hier? Walrussen en pinguïns en wie heten ze allemaal? Vroeger is nog geen bevers, dat is op den door ook opgerist. Ja. Bevers, kabouters, welpen. Vroeger had je dat gidsen en verkenners, maar dat is nu samengehangen tot scouts, explorers. En dan vroeger had je dat pivo's, maar dat is allemaal explorers geworden. Dat zijn jongens en meisjes bijeen. Dus dat is de buurman. Hallo buurman. Maar dit is van ook leiding geweest? Ja, ik ben op den door, hebben ze me leiding gevraagd. Ik ben eerst met geweest als kookstaf. Ja, dat beviel goed. En toen vroeg ze gewoon, heb je geen zin om leiding te weren? Ja, dat heb ik gedaan. Tot op den door heb ik explorergroep afgedraaid. Dat is dan zien die kloor. En dan kunnen die of leiding weren of ze stoppen ermee. En toen ben ik een bijzondere groep gaan draaien. Bijzondere eenheden, de Blauwe Vogels. Dat is een hele aparte groep. Dat is een groep die kennen net niet met een grote groep maar die hebben speciale aandacht nodig. Dat zijn mensen met syndroom van Down. Dat zijn mensen die hebben ADHD of die kunnen niet in een grote groep functioneren, maar die willen wel graag bij scouting. Ja, dat heb ik 5 jaar gedaan. De bijzondere vogels? Bijzondere eenheden. Bijzondere eenheden. Blauwe vogels, bijzondere eenheden. Ja. En nu hebben ze een andere naam, maar vroeger had je dat, toen ik nog Smurf had je dat op de door, maar op de door hebben ze de naam een beetje gecanceld. En, omdat Smurf is niet meer toch echt van deze tijd, ik weet niet hoe ze nu heten. Maar ze heten volgens mij gewoon Blauwe Vogels, ja. Maar wat een briljant idee. Ja, dat is ooit ontstaan door iemand die dat ooit als een onderzoek of een scriptie of van scouting moet gedaan van goh, voor die jeugd is er eigenlijk niks. En dat is wel heel erg jammer, want die vallen net overal dan even. En die kinderen die willen ook geen scouting, maar op hun manier. Dus die gaat ook niet spectaculair, dat durven ze vaak ook niet. Sommigen wel. Maar gewoon, dat is eerder zaterdag, morgen is dat van, dan moet ik even liegen. Van 10 tot 11:30 of van 10 tot 12. Dus het is er nog steeds? Het is er nog steeds, ja. Ja. Mijn dochter heeft er ook op gezeten. Die meer op de Noord was niet al wel klaar met. Van zegt, die gaat verder. Maar de leeftijdsgrens, immers is 14, maar de leeftijdsgrens is dan voor haar even nog 7. Hè? Dus, en ze gewoon ook op kamp, maar gewoon aangepast. Aangepaste dingen. Leuk, hè? Heel leuk. Sterker nog, ik heb er nog nooit van gehuurd. Dat binnen een scouting, of neem het maar op, wie het in een dorp geregeld is, de jeugdclub, of, dat er speciale aandacht is voor bijzondere eenheden. Ik vind het echt briljant. Ja, we hebben ook heel veel... Hoeveel wonen er in Tungeler? Hoeveel mensen? Ja, dat is nu toch wel iets meer. Want ze is ook Nubo hebben gekomen, hè. Dus ik schat, ik zoiets doen. Eerst zei we er 1000, maar dat zal toch wel 1200 zijn. Ik hou er me daar niet zoveel mee bezig, maar ik denk het wel dat het... Hoeveel kinderen is ze? Ik heb er 3. Wichtig. Ja. Ja, ik vind echt... Er zijn van die Limburgse woorden, die vind ik echt prachtig. Zoals ik, voor azijn in Venlo, vind ik een prachtig woord in al zijn eenvoud. Maar wichtig, ja, ik vind dat het klinkt zo lekker. Ja, omzeeksel. Dat is toch wel, of niet? Omzeeksel? Ja. Wat is omzeeksel? Een mier. Oh. Of muurtuintje. Zei ik die hem? Draaikontjes. Oude draaikont zelf dan. Maar vertel even over die dochter. Wat maakt haar bijzonder? Dat ze een bijzondere eenheid was binnen de scouting? Ja, ze heeft, ze heeft gewoon een soort van autisme. Dat ze niet ze raakt een heel de weg kwijt. In een grote groep kan ze niet handelen. Dan zuster, ja,
bepaald gedrag, bepaalde bewegingen maken. En dan zie je van ze heeft te veel spanning. En dan kon ze gewoon ook zichzelf zien. Ja, dat mocht toch. Het is wel, sommige wichten onrein, dat weet je hoe dat gaat. En dan maakte dat niks uit. Heeft het er ook mee te maken dat ik op een gegeven moment die groep best kon draaien? Nee, want dat was van tevoren. Ik weet wel hoe het was. Dus daarom was het voor mij dat stap ook makkelijk te maken van, dat is prima. Zie dich door dat beter bevuld. Ik kan me voorstellen dat sommige ouders er wel problemen met hebben. Van, goh, ja, de werk is toch een stempel of weet ik. Maar als voor een kind het beter is, moet ze het vooral doen. Super chic. Maar dan moet ze nog een kind. Wat heeft een kind nodig? En dat moet ze bij. En wie oud is ze nu? Ze werd 14. Ze werd 14. Ja. En wie gaat het met haar? Ja, hartstikke goed. Ja? Wat duidt ze nu? Qua school? Ze heeft hier speciaal basisonderwijs gehad, ook in Weert, ballet. Ze heeft hier nu zijn tungel, 2 jaar een tungel op school gezet. Nu zit praktijkonderwijs. Gaat hartstikke goed. Wat wil ze weer? Iets met ouderen. Dus, ze werd iets met verzorging van doen binnen de ouderen. Ja. Dat is misschien voor haar wel heel fijn, want dat is ook denk ik een redelijk prikkelarme doelgroep. Het gaat ook niet Die hebben het ook geen rustig. Juist. En voor haar gaat het ook allemaal niet zo snel, dus ze kan ze nog handelen. Ja. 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 Dus mama is content. Ik ben content. Ja. En die andere 2? Eline, die gaat daar naar de Philip van Horne. Dat is de middelbare school hier in Weert, naar de HAVO. Dus die is 12? Die werd 12. Die werd 12. Ja, en mijn jongste zoon, die is 10, die gaat nog op 7. En die zien Eline en Tijn zien nu met KVW met. Dat is ook weer iets wat weg is geweest uit Tungeler, omdat ze te veel mensen, nu ga je ook bij scouting, heel veel vrijwilligers hebben ze toch nodig. En omdat ze een klein dorp is, raken de vrijwilligers op de Noor ook op. Dus is even best wel lang weg geweest. En sinds 3 jaar, zegt het nu goed, 3 jaar is het weer terug. Hebben ze toch weer leven ingeroepen. Vooral mensen die eigenlijk niet van Tungelder zijn, die hebben zoiets van, maar we missen iets. En dus die gaan het netjes oppakken. Dus mensen van Boete Aaf, die eigenlijk niet oorspronkelijk Tungelse mensen zijn, die hebben ze ook nodig in een dorp. Een dorp levendig te houden. Vind ik altijd. Die hebben net een andere kijk.